Mike de Mesa bereikt akkoord met OM. Dat gaat over Aruba en Mike de Mesa zou eigenlijk minister worden in het huidige kabinet van Mike Eeman. Maar er was een conflict met het Openbaar Ministerie en dat lijkt nu opgelost, omdat hij een akkoord heeft bereikt met het OM. Hij moet 2.500 gulden betalen als transactie, maar hoeft geen schuld te erkennen aan de eerdere beschuldiging dat hij niet aan zijn fiscale verplichtingen had voldaan. Daardoor zou hij geen minister kunnen worden en met het overmaken van 2.500 gulden lijkt dat probleem uit de lucht. De minister is heel blij. Maar Mike Eeman, de minister-president, gaf gisteren een persconferentie waarin hij aangaf dat Mike de Mesa enkele dagen de tijd neemt om na te denken over de vraag of hij nog altijd een ministerspost in het kabinet AVP Vulturo wil aanvaren. Eeman bevestigde dat er een eind is gekomen aan de zaak die het benoemingsproces van de Mesa bijna 2 jaar lang heeft beïnvloed. Volgens Mike Eeman is de Mesa heel erg opgelucht over het akkoord, maar moet er nu worden gekeken welke stappen